Hallo, wil je wat meer weten over Tilling? En vooral eentje van 15 jaar oud, die net uit is gekomen? Blijf maar kijken en dan hoor je het wel. Hallo, hallo whiskyliefhebbers. Jock hier bij Bresser & Timmer. En ik heb hier een mooie nieuwe om te recenseren. Wat volop verkrijgbaar is, volop in ieder geval beperkt verkrijgbaar. Dus wees snel als u hem wil hebben. Van Tilling, ik laat hem dicht bij de camera staan. Tilling, 15 jaar oud. Een 15 jaar oud Tilling van de Explorers editie. De eerste Explorers editie wat uitkwam was een Braziliaanse vaten, had het een narijping. Deze is een Japanse vaten wat het een narijping heeft gehad. Niet zomaar Japanse vaten, nee hoor, maar het is een sake soort en het heet Mugi Shochu. En ik heb geen idee of ik het goed uitspreek, maar Shochu, een aantal van jullie die dat kennen, zullen weten wat ik bedoel. Het heeft in eerste instantie 11 jaar lang op een bourbon vat gerijpt en de tweede rijping heeft gehad in de Shochu vaten. Nou heb ik toevallig een sample ervan, van deze mooie 15 jaar oud Tilling. Ik heb een sample van Shochu vaten in de neus. Heel zoet. Ik had verwacht dat het niet zo zoet zou zijn, maar het is toch wel vrij zoet. In de yummy. In de mond heeft het iets weg van kandijappel. Wat je vroeger bij de kermis kreeg, zo'n appel aan een stokje die in kandij gesmolten kandij. Dus geconfijt appel. Shemmig. En dan heeft het ook wat tannines in de afdronk. Maar niet ernstig, een heel klein beetje tannines in de afdronk. En dames en heren, het is te verkrijgen bij de betere slijter. En nogmaals, ik probeer me elke keer duidelijk te maken wat ik daarmee bedoel. Voor het geval dat iemand beledigd is. De betere slijter is elke slijter die een klant is van Bresser & Timmer. En ik zou zeggen, ga het maar halen, want het is zeer de moeite waard. 46% alcohol, 15 jaar oud Tilling. Het is wel een blend, het is een 11 jaar lang op bourbon vaten en dan 4 jaar lang op de Mugi Shochu vaten. De blend is eigenlijk gemouten gerst. En ook mais. Dat is de twee elementen in de blend. Maakt het heel zoet, zoete mais. Jullie kennen hem wel. Nou, en tot de volgende keer. Dan zeg ik tegen jullie vanuit de Bresser & Timmer huis. Slaantje waar. En hopelijk tot ziens bij een van de evenementen waar u dit zou kunnen proeven. Slaantje. Whoa.